Ja, de vastelovenstorm uit Horsteed op 866. Goedemiddag met weer. Goeiedag, ik spreek met Wil Reuvers. Zeg, luister, ik heb een venster gezien op de autoweg van Heerlen naar Maastricht, ter hoogte van Meersen. De hoogte van Meersen, dan schrijven we daar op en dan is het bij deze gemeld. Dankjewel. Geen gedaan, hoi. En het is een beetje, ja, misschien wel treurig, maar de dag van de Heeselui, want hij is Beppie Graf en even die stemtestje. Het valt nog met, moet ik zeggen. Dus, maar het is ook nog vroeg op de dag. Ja, voor dicht waar, ja natuurlijk. Het werd altijd laat. En dan moest het een laat, beetje die slaap lang uit ja. en dan heet de stemopwarming nu een paar uur. Nou, dat kent ze dan live op de radio, doen is ook een keer gedaan. Ja, dus, dat is prima. Ja. En ja, Fabrice, dus natuurlijk wel, want dat wordt een beetje het neuts van Juus. Kan de komende mond niet optreden in verband met een beschadiging aan stembanden. Ja, dat is heel ernstig. Dan moest er opgepast Dat is heel gevaarlijk, ja. Rusthoorten, toch? Dat is het enigste. Ik heb het ooit een paar jaar geleden nog eens gehad. En dan is het enigste wat werk rust houden en niet kletsen. Want wie lang ben ze uit de running geweest toen? Nou, dat was niet in het seizoen, dus dat Oké. viel wel met. Dus niet uit de running eigenlijk, boet in het seizoen. Net kletsen. Ah, dat is ook al get. Ja, dat is voor mij heel lastig. Ja. Toen had Pierre het u vergenomen. Pierre, altijd. Okay. Pierre zit hier achter ons op de bank. Als ze op televisie meekijkt, dan ziet ze dat misschien gewoon ik zo wel even. Ja, Pierre is ook inmiddels naar die documentaire. Heel Ken hem hier berucht. van straat, hè? Beroemd heet dat. Berucht. Alsof het een cowboy is, ja, Ja, ja. precies. Hey Beppie, de komende stuntje best hij om even met te presenteren. Het hand vooral iets eerder gedaan. En ja, in het vastelovenseizoen mag dat natuurlijk net ontbreken. Han ik nu juist, want ja, ik moet wel blijven opletten. Angelina gedraaid, nee, hè? En zich de stambehuur. Had ze dat gehoord? Nee, heb ik niet gehoord. Had ik dit dan vergeten? Oh, Mag moet ik ze even me een nu? liedje kijken? Ja, moet ik nu doen. De donfer alsof we nu bij 867 zijn. En dan komen hij Angelina, Erik Ruts en Felix Ritchie uit Maastricht en zich de stambehuur. Sorry, hè, is het te laat? Ja, het kan gebeuren. 1111 leedjes. Geen alles gaat mis, Beppie.
Belvin Belveld, Margot Beiershoetse in de top 1111. Welke plaats stond dit, Beppie? Want dat was mijn Lies inmiddels. 865. 865. En de vuur gong de telefoon gans erg druk. Goedemiddag met weer. Met Fred vooruit. Dag Fred. Ja, uit Meijel. Uit Meijel. Meijel zeggen we hier. Hoe vuur belt ze? Wil ze een flitser doorgeven? Nee, die flitser die interesseert me niks. Ik bel voor de polsbandjes. Wil ze polsbandjes voor de boetes? Ja, het alarm ging af, geloof ik, hè? Ik denk, dan bel maar even. Ik ga Oké. aan de ene hand de boormachine, want ik ben aan mijn optochtwagentje aan het werken. En gewoon geen Meijel met de optocht met. Ik doe er mee aan met de optocht mee, ja. En dat is op welke dag, hoor? Dat is op zondag. Op zondag. En dan met een kater van de boetezitting optocht in. Dat lijkt me wel gek. Ja, maar goed, als de optocht voorbij is, dan zijn we weer nuchter en dan kennen we er weer vol tegenaan natuurlijk. Hey Fred, ik ga nog 2 bandjes opschikken, maar ik wil wel weten wie kan ik dich herkennen in de Zoepkoel. Want ja, er stond een paar duizend lui. Het zou wel leuk zijn als ik dan nog weet wie er gewonnen had. Nou, dat is heel gemakkelijk. Oké, kom maar. Die vriendin van mij, die is de rust- en polsbandje ook voor. Ja. Die is altijd als een van de eerste in de zoepkoel. Ja. Je ziet de zoepkoel wakker worden en die staat altijd voor aan. Met zo'n heel mooi bloemenhoedje op. En die hult voor dich in plaats vrij en doucheslips lekker goed. Ja, precies. Ah, kijk, dat is goed geregeld. Oké, dus die vriendin zit gans vuur aan, is als een van de allereerste in de Zoepkoel vuur aan. Ja, precies. Oké, gezien voor een stop. Blijf even hangen voor de gegevens, hè. Is goed, dankjewel. Dankjewel, Fred. Hij zei al niks meer. Ja, Beppie, zo geet dat. Het polsbandjesalarm, dat breekt de koorts uit en dan ontploft hij de telefoon. Ik zal kijken of ik die vriendin... Druk je een beetje nog snerken. Jij steekt ze zelf ook in de Zoepkoel, want... Nee. Slaap zo lang mogelijk. Ja? En dan ga ik naar de zoekkoel en dan, als ze voor ons zit, dan zie ik het Oh, toch. zie je, steekt vuur aan. Maar doe moest wel gewoon optreden. Dat is... Ik denk het wel, ja. Ja, want Tom Doesborg en Henk Hover doen zo geheimzinnig. Ik Ja. weet het ook niet. Ik ging allemaal vragen van leuke vastelovensartiesten van ja, stond ik er nou in? Ik zei ja, ik weet het niet. Geen weet het. Nee, het is allemaal zo schimmenspel. Ah, Ik weet het ook niet. du weet het ook nog niet. Nee. Ben je nog niet gevraagd? Nee. Oh, oké. Laten we maar doorgaan met de lees. Nou, Mas Brach gewoon voor, hè? Ja, we gaan naar Maasbracht, we gaan op Pierre Knoops. En die gaat het liedje La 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 zingen. Voor weet je alleen, die doet welk jaar tot dat is. Uit welk jaar? Pierre Knoops, la la la. 043 850 60 70 of even via Twitter. Hashtag top1111 of mailen top1111@l1.nl. Als toen een idee? Nee, het zit ik ook niet. Geen flauw Geen idee. Welk Nee. jaar? Misschien Nee. Pierre even proberen dadelijk. Ja, Pierre, eens even bellen. 800, wat wordt het? 864. Allah, don't weer en heb me veel plezier. Zo zing je weer het geer op met de glasje beer. Weer houden op die kist, want vast de lovetjes. Het schoonste feest voor ons, dat mag het los. Ja, dat is toch vast de lovend. We komen zo wanneer in de stoet gaan. Dus nou met een petit weg en het flink op die kist gehouden. Het is maar één keer vast de lovend per jaar. En dat moeten we plezier hebben. Maar dat is schele zeven. En overal zijn ze blij en springen zie aan zie. Ze laten zich weer gaan, of blieft het weer soms staan. En is er één alleen, dan gaat het met nog heen. Die komt dan ook goed los, hij is de klos. En waarom zo wel niet gewoon? Dat wordt nog interessant van ons. Met die hele familie de kist op. En dan mijn plekje, en mijn zever, en mijn lachen met de schele wazel. En dan 3 dag achtereen. Dat is niet te geloven, we de minste zo op een been. En die schoon moet er ook mee op stap. Om niet, dan komt die oude stroet. En dan die schoonvader, die sloeft er nog achteraan. Die kreeg natuurlijk geen mins op een baan. Maar als we hem treffen in een café, dan komen we hem aan die poorten niet. En dan wordt hij de run te geven. Want we hebben toch maar één leven. Daarom zou je zeggen, laat gaan. Ja, en nu is het toch gedaan. Nu
Nu is het gedaan zitten. Pierre Knoops, la la la. 8,65 toch? Geweldig, ja, leuk. 8,65. Ja. Beppie, de telefoon ging en niet alleen voor polsbandjes, maar ook voor dich. Jos, goedemiddag. Goedemiddag. Waar belt ze vandaan? Uit Maastricht. Uit Maastricht. Door houdt een verhaal bij een liedje van Beppie, hè? Ja, ik heb carnavalsdinsdag werd er 23 jaar mijn vriendin leren kennen op het liedje van Beppie. De nacht is nog zo lang. Zo. Echt hoor. En dus 23 jaar samen, dat gaat nog helemaal goed en zo? Jawel. Hey Jos, heb je ook kinderen? Ja, we hebben een zoon, maar die is niet van mijn vriendin. Die is mijn eerste huwelijk. Maar ja, dat liegt niet op mij, want die hield niet van Barcelona. Nee, maar ik vraag dat, omdat de nacht was in 89 mijn liedje. Ja. En ja, er zijn in ieder geval wel kindertjes geboren. Ja, daarna. Nee, dus ik toen dacht heb misschien ik niet geen hier ook... Dat wordt al de vuur, Jos. Ja. Wist je dat? Jos had net stilgelegen. Nee, zeker die niet gewacht op de nacht. Nee. Leuk verhaal, Jos. Dankjewel dat ze het even doorgoos. Jo, oké. Bedankt. Oké, groetjes. Dag. Hoi. Peppy, toch even nog dat Fabrizio-verhaal. Dan moesten dus nu al die optredens, misschien houden we er vanaf en nog alleen, of 2 of 3, afgezagen. Dat is verschrikkelijk. Ja. Ja, dat is, moest ik voorstellen, stel voor dat dat hersen niet weggaat bij mij vandaag. Ja. Ik heb vanavond een optreden in een bejaardenhuis in Amsterdam. Stel nu voor dat ze dat moest afbellen. Dat is niet alleen erg dat ik geen stem heb. Nee. Maar die lui die zitten van 4 voor te wachten tot Beppie komt. En die moeten dan teleurgesteld worden. Dat zou ik verschrikkelijk vinden. Hey, en misschien een stom vraag, maar playback, is dat dan nog een optie? Nee, dat gaat niet. Dat wordt dus echt. Nee, dit is er nooit. Stumming krijgt ze niet echt. Dit is als ze nooit gedaan? Nee. Oké. Nee. Altijd live Beppie. Ja, goed. Het begint al beter te klinken. Ja, zo gauw, dat zeg ik. Dat gaat sleten. Hè. Als je een beetje langer praat en zingt, dan komt dat wel Als een weer. tas erbij. Ja, verzet nog even op televisie, maar dan moet ik mijn microfoon aan een beetje een onger doen. Kijk, want kijk, dat komt Beppie. Want ze nu televisie, kijk, zie, ja, we kunnen eens even wenken, Beppie. Zo meteen nog een hoofdsteuntje, Beppie. Minimaal. En de top 11. De top 1111. Tot en met vastelovenszaterdag hoort ze meer dan 1000 vastelovensliedjes uit gans Limburg. Op welke plaats steekt er dit jaar? Hier op dit dak, en trek nu niet zo'n gekke snoet. Hier op dit dak, kom pak die kwetsend voet. Woensdag tot en met vastelovenszaterdag naar de top 1111. Iedere dag bij LR.